De dag begint vanmorgen op het tijd voor de leden van het stembureau. De laatste taartreadings worden dienen en dan kan het los. Kijken jullie even mee of die leeg is? Ja. Nou, we zijn eigenlijk zo goed als klaar. Alle spullen staan klaar. Er worden alleen nog wat laatste instructies opgehangen voor een stemhokje. En dan zijn we eigenlijk klaar om open te gaan. Om jel wachten kunnen stembureaus hiepen. De eerste stemmers zijn er ook gauw bij. De meesten willen gauw wat ze naar het werk gaan haar stem uitbrengen. Ik vind het belangrijk om te stemmen in de democratie. Vrouwen hebben heel hard gevochten voor het stemrecht, is mij met een paplepel ingegoten, dus ik stem. Als je in andere delen van de wereld ziet dat mensen echt hun leven wagen om wel te mogen stemmen. En dat je hier dat laat lopen, dat is voor mij onbegrijpelijk. Dus ik stem altijd, ook al zou ik niet eens heel goed weten welke lokale partij waarvoor staat. In Snits, in zorgcentrum Frittemahof, treffen we de Ljouwerwethouder Andries Eckhart. Ja, dat is toch wel leuk dat de wethouder van Leeuwarden nog maar stemmen in Sneek. Ja, zo werkt het wettelijk. Ik heb helaas mijn huis in Sneek nog niet verkocht, dus ik ben officieel nog inwoner van Sneek. Dus stem ik in Sneek. En in de gemeente Lauwen, daar hoeft net gestemd te worden. Nee, en je wilt niet weten wat er nou gebeurt. Er zijn nu al meer dan 800 mensen die gebeld hebben met het huis en gevraagd hebben waarom ze niet mogen stemmen. Ja, we hebben net gestemd. Jonker Ljout weet dat ik net stemt in de gemeenten Jereveen en de Frieske Marne. Door de gemeentefusies is daar al stemt in november. De stemmerij liep het oer al goed te verin, alleen nog op Skiel is er een incidentie. VVD-listdoeker Amarins Geveke met haar zit in het stembureau in Hoorn op Jan. Geveke retweette deze stemoprop van het Ljouter VVD Tweede Kamerlid Aukje de Vries. Stem vandaag, stem lokaal, stem VVD. Om het leden van een stembureau geen politieke uiteringsdwaam maaien, vreeg het burgemeester Bats haar het stembureau te verlitten. Wat gênant, dit had ik dus nooit moeten doen. Retweeten als je stembureaulid bent. Van geen kwaad bewust. Excuus, geen lid meer. Zwargen binnen de roer een mogelijk lege opkomst. In nacht Karspelen wordt alles op alles zetten om zoveel mogelijk stemmers te loeken. Daarom is er bij het treinstation een extra stembureau openen. Dat is oerzaam wichtig dat de mensen komen. Dat weet elke keer wel. En wij willen vooral de gelegenheid, ja, nou ik bij het treinstation. Dat is een experiment voor u. Maar gaan de mensen hier naar haar werk en misschien levert dat nog wat stemmen op.